welkom terug bij een nieuwe aflevering van Alpha naar Omega. En zoals jullie zien, ik sta hier met een Seat Ibiza, maar niet met Carlos. Maar ik heb wel iemand anders gevonden voor deze aflevering. Mijn wel gewaardeerde collega en vriend van de show. Gert Wisse. Hoi. Welkom Gert. Hallo, ja dankjewel. Voor de mensen die jou niet kennen. Kijk, eigenlijk is Watchmates natuurlijk een project van Carlos en mij, wat een soort uit de hand gelopen hobby is. En normaal zit ik in de videografie, in de automotive sector. Gert, introduceer jezelf even kort. Hij is goed hoor. Hij filmt ons vaak. Ik werk voor de ANWB en dan test ik auto's. En dan staat Jasper achter de camera dat allemaal vast te leggen. Dus het is leuk dat het nu een keertje andersom is, dat jij voor de camera staat. Ja, hè? ja, dat ben je niet gewend hè? Nee. Nou, ik heb mijn poetskloffie al aan, want ik begrijp dat we die Ibiza gaan poetsen. Dus zeg maar wat ik moet doen. Ja, nou voordat we dat gaan doen wil ik eigenlijk even weten wat jouw mening is van dit stukje auto. Oké. Dus ja, ik denk dat we eerst even een stukje gaan rijden en dat je dat even je ongezouten mening mag geven. Altijd leuk. Kom. Ja. Nou weet je wat ik heel goed vind? Deze koplampen, die zijn helder. Vaak is dat allemaal helemaal geel, weet je wel. Ja. En dan kom je niet door de APK. Dus dat is goed. Die hebben we in de pocket. Ik zie ook dat je extra koeling hebt. Extra koeling, dat is belangrijk. Helemaal goed. Ja. Nou, TG 2006, weet iedereen. Goh. Ik moet je zeggen, het valt me mee. Hoewel, valt het mee. Zou je misschien nog een keer... Heb ik centrale vergrendeling? Na 3 keer wel. Centrale vergrendeling, man. Ja, het is wel wat werk aan de winkel zo direct qua poetselarij. Maar goed, weet je, als hij lekker rijdt, maakt het verder niet uit. Kom, we gaan even zitten. Moment van de waarheid, Jasper. Start te lopen. Hij loopt wel stationair een beetje hoog, maar het is natuurlijk koud. Maar we zitten op 1100 toeren, dat is wel heel veel. Maar goed, dat zal zo wel zakken. En ik zie dat het buiten 140 graden is. Dat is, of is dat er nog een puntje tussen? Ik heb mijn bril niet op. Oh. Maar goed. Ja, er staat een heel klein puntje tussen. Puntje, okay, gelukkig. Gelukkig is het geen 140 graden bij. En 2 ton gelopen, wat voor een auto uit 2006 heel netjes is natuurlijk. Hè? Ja. En van wie is deze auto geweest? Ja, van een mevrouw uit de Achterhoek. Daar hebben we hem op een boerderij opgehaald. Ja. En zij wou een scooter. En de garage had gezegd, die auto daar krijg je toch niet zoveel meer voor. Dus had een tante haar gewezen op onze video. Ja. En die zei van, misschien moet je hier aan meedoen. En dat is gelukt. Ja. Nou, ik voel een koppeling die nog wel even mee kan. Maar ik hoorde achterremmetjes. Zou ik eventjes naar kijken? Maar die kun je ook gewoon poetsen, toch? Straks? Ja. Ziet niemand meer. En die besturing, ja, het is... ja, dit is wel zoals de Ibiza vroeger reed. Het is... hoe zou ik het zeggen? Kijk, rond de middenstand, ja, hij doet wel wat, maar het is gebeurt niet heel heel direct. Maar ik moet zeggen, dat schakelen en zo gaat allemaal lekker, man. Het is gewoon een leuke auto, dit. Kijk, we zitten ook op zich best wel oké in de spullen, want we hebben gewoon full automatische climate control. En die doet het ook gewoon goed? Nee. Oh. Die motor, die is prima hoor, hè? Daar is echt niks mis mee. Hij moet misschien een keer een beurtje hebben. Weet je wel, dat eventjes bougies nalopen en dat soort dingen. En schoon brandstoffiltertje erin. Maar kijk, als je hem ruilt, deze auto weer gaat ruilen, dan zou ik dat de volgende eigenaar gewoon meegeven. Die moet dat dan even zelf doen, want hij krijgt hem. Ja. Maar het is niet slecht. Nee. Oké. Ik moet zeggen dat overal ben je een stuk positiever dan ik van tevoren gedacht had. Ja. Nee, het is vooral optisch, zeg maar, dat er nog wel wat winst valt te behalen. Ik bedoel, deze deur, moet Luc straks nog maar eventjes close-shift filmen, Luc. Want als je, het is om een beetje ba is het. Dan kun je een maaltijd van afschrapen, bedoel je? Ja, het is, hartstikke leuk. Ik denk als je je opgroeiende kind van 18 een plezier wil doen, hè, die heeft zijn eerste rijbewijs of zijn rijbewijs gehad en is aan zijn eerste auto toe. Dit is hem. Dit is hem. Alleen, de grote vraag is natuurlijk, wat gaat men met jou ruilen? Ja. Heb je zelf een idee? Wat zou je willen hebben? Ik heb werkelijk maar geen idee, want we blijven telkens verrast worden met wat mensen aanbieden om te ruilen. Dus
En dat vind ik ook wel weer de lol hiervan. Wij hadden ook niet per se verwacht dat we een scooter zouden ruilen voor de auto. Nee, dat is fantastisch. Dus ik ben heel benieuwd. Ik ben heel benieuwd wat de volgende ruil gaat doen. Ja, want dat verzin je niet, dat iemand afscheid neemt van zijn auto om een scooter terug te halen. Andersom, snap ik. Ja. Dus jouw kant snap ik. Ik weet niet hoeveel deze auto nog waard zou zijn op de markt. En ik denk eigenlijk dat het heel slim is dat je hem niet gaat verkopen, maar gaat ruilen. Want met verkoop zit je van, hij is, weet ik veel, ik noem maar wat, €450 waard. Ja. Weet je wel, maar als je dat hele concept loslaat, van dat iets een bepaalde waarde in geld heeft, Ja. dat is heel slim. Ja, want het is meer wat iemand er aan waarde aan het object aanziet. Ja, precies. Ja. Oké Geert, ik heb ook even een oude trui aangetrokken. Klasse, helemaal goed. Dus ik ben er klaar voor. Ja. Waarmee gaan we beginnen? Nou, we gaan gewoon naar de wasstraat en die is schoon, is klaar. Kom. Oh, oké. Ja, we gaan natuurlijk niet alleen naar de wasstraat, dat was een grapje. Maar Gelukkig. we gaan wel eerst even zorgen dat al het zand eraf is, dat die gewoon globaal schoon is. En dan gaan we lekker aan de slag. Oké. En daarna kan je polijsten, dan haal je een micron van de lak af. Waardoor je de glanszucht krijgt die in de fabriek had. Dus eigenlijk schuur je er een heel klein beetje vanaf. Ja, en daarna moet je daar een beschermlaag over brengen, want dan is hij heel gevoelig voor vuil. Maar als je dan dat weer afsluit met een wakslaag, dan kan hij ook gewoon weer heel lang blijven glanzen. En we doen natuurlijk gewoon het interieur ook, want ik denk dat je in het interieur nog dat daar de meeste winst valt te behalen. Zeker. Het ziet er eigenlijk allemaal prima uit, het is alleen gewoon hartstikke goor. Sorry dat ik het zeg. Ja. Maar weet je, als je dit schoonmaakt en je repareert even hier dat schermpje voor de speaker en zo, dan ziet het er heel anders uit, geloof me. Dat scheelt enorm. Ik ben heel benieuwd. Weet je, en het is eigenlijk wat ik altijd zeg, alles waar je aandacht aan besteedt, wordt beter en mooier. Nou, we besteden er nu vandaag echt goed aandacht aan en je zal zien aan het eind van de dag dat er een olietje staat waarvan mensen zeggen, wat kan ik moet iets hebben waarmee ik kan ruilen met die jongen. Ja, dat moeten we hebben. Ja, hè? Dat moeten we hebben. Ja, lieve mensen, ik ben van het platteland. Dit is een dogwashmachine, dus ik zei voor de grap, ga daar je hond in om te wassen, maar daar gaat echt je hond in. Kijk nou, dit is toch niet te geloven dit? Nou, neem je die de volgende keer ook mee. Alleen in Kampen. Heel bijzonder. Alright, nou. Dat is al beter. Ja. Jasper is even een nieuwe pad halen voor de machine. Maar je kan het natuurlijk ook gewoon met de hand doen. Old school. En dat is eigenlijk wel een lekker klusje. Een beetje zen word je ervan, hè? Heerlijk. Ik begrijp inmiddels wel waarom de machines zijn uitgevonden om dit te doen. Want het mag dan zen zijn. Het is ook een beetje sportschool, zeg maar. Oeh. Alright, ik heb een stroompje. Dat doe je goed. En jij hebt een machine. Vertel. Nou, ik heb hem al met de hand ben ik al een polijster geweest. Alright. Hij ging eventjes iets halen. Is vervolgens 3 kwartier weg. Dus ik heb die hele zijkant al gedaan. Dus aan jou het leuke werk, namelijk het uitpoetsen. Oké. Als het goed is, kijk, het aardig is, dit stuk is nog niet gedaan. Als je hier je hand overheen haalt, dan voel je dat die lak heel grof is. Dat is eigenlijk allemaal vuil wat je voelt. Ik heb dat vuil nu los gepoetst met polijstmiddel. En als Jasper hier straks overheen gaat met een poetsdoek, dan wrijf je het mooi uit? Dan weet je niet wat je ziet. Ik ben heel benieuwd.
Of weet ik dit? Gewoon zo indrukken? Ja, en dan, ja. ja, precies. Ik heb deze hele flank gehad Oké. en de motorkap, Alright. maar het dak nog niet. Alright. Nou, we gaan er wat moois Goed van luck. maken. Hey, zijn we een kapje verloren? Of, Ja, daar ben ik wel bang voor, ja. Die wasstraat is bruut. Het was een goeie, dat zei je al. Ja, maar... Ik wist niet dat hij zo goed was. Moet even terugrijden om te kijken of het... Oh, dit is een soort bouwpakket. Ja, nou, zo ziet het er ook uit. Oh shit. Ja, even kijken of we hem weer terug kunnen vinden, dan kunnen we het vastzetten. Je doet er wel alles aan om niet te hoeven poetsen, hè? Ja. Maar misschien kan je dan ook gelijk wat montagekit kopen Ja? en velgereiniger. Oké, Dan zijn we er. dan zijn we er. Heerlijk. Ja? Heerlijk. Goedemiddag met Jasper. Ik had even een vraagje. Een uurtje of anderhalf geleden hebben we de auto bij jullie gewassen. Maar ik mis een deel van mijn achterlicht. Hebben jullie dat toevallig gevonden? Een zilveren Seat was het. Ja, ja. Zeker, zeker. Nou, gaaf. Dan komen we die zo even ophalen. Oké, dankjewel. Yo, ai, ai, ai. Ze hebben hem! Yay! Tijd voor kibbeling met remouladesaus. Alright. Dat was de buitenkant, of niet? Ja, we hebben dit extra zwart gemaakt. En nu is het moment van de waarheid. Oh, lekker man. Ja, dat ziet er goed uit, of niet? Hele andere auto, hè? Jeetje joh. Nou, moet nog een beetje bijwerken daar, zie ik. Ja, maar ja. is het een beetje, maar Ja. dat is zo weg. Dat bedoel ik, hè? Als je er een dagje aan besteedt, joh. Dat is toch fantastisch? En nog leuk om te doen ook. En je hebt eer van je werk. Zeker. Ik zeg opnieuw, kibbeling met remouladesaus. A few moments later. Ben je nu blij? Mooi, eet smakelijk. Oh, lekker. Gelukkig hebben we in de wasstraat, of niet wij, maar vooral de mensen die bij de wasstraat werkten, het stuk van het achterlicht gevonden. Dat is nu heel schoon, dit. Het is heel schoon. Dus die gaan we even terugplakken. Oké, nou dan gaan we die randen, die maken we zo nog wel even schoon, maar dit blijft wel zitten zo. Oké. Zullen we eens even kijken wat het heeft opgeleverd, al het zuigwerk. Hoe doe je dit ding eraf? Die zijkant omhoog klikken en dan til je hem eraf. Ja, Kijk, dit zat dus in de stoelen, hè? Dit is gewoon decennia vuil. decennia vuil. Mooi Maar gezegd. degene die de auto nu krijgt, krijgt het dus geheel ontsmet. Elke dag samen, de tijd die vloog. Doen ze wel mee, of niet? Ja, hij doet wel het laag, ik weet niet of het laag ook... Oh. Oh, ze zit alleen in... Ah! dat is het. Oh. En veel gedaan.
Wat zit er niet vast. eigenlijk niet kon. Jasper, job well done hè? Nou, dat dacht ik. Moet mogen je trots zijn. Moet je- kijken echt niet hoe normaal, mooi hè? deze erbij staat. Ja, het is, maar, en dan zie je wat een beetje aandacht doet hè. Gewoon even een dagje in werk insteken, een lekker kibbelingetje eten, leuk gezelschap en kijk eens wat het eindresultaat is. Dus ik verwacht eigenlijk dat hier toch op zijn minst een klein vliegtuigje op wordt ingeruild. Een vliegtuig. Ja, Ja, of een superjacht. superjacht. hè? Zoiets. You name Dat it. moet te doen zijn. Dat moet te Dus doen mensen, hè, kijk even op zolder wat je hebt liggen. zijn. Een Maar het superjacht. moet wel minstens, wat is dit waard nu? 2500 euro? Minimaal. 2 ton op de teller, helemaal gepoetst. APK tot volgende jaar mei. Door de Geert Wissen. is toch weer 500 euro extra. Ja, mensen, doe eens gek. Ja. Verzin iets leuks. Probeer het te ruilen met deze schitterende Seat Ibiza. Super bedankt Geert. Jij ook.